Al jaren had VV Collum een tekwad om parkeerplakken. Het terrein stiert elk weekend groot vol. Voorzitter Tim Brandsma is er dan als een soort van verkeersregelaar om de streamauto's in goede baan te leiden. Op die manier probeer ik er wat stuur rond te gaan. Om te voorkomen dat mensen een boete krijgen van €120, maar nog een euro administratiekosten. Ik ben voorzitter van een voetbalvereniging. Ik ben geen voorzitter van een parkeerplak, maar zo viert ze staan er gewoon wel. Brandsma wies de meesten dan zelfs een plak daar om ongelukken en onveilige situaties voor te komen. Je kan overal bang voor wezen, maar ik zou net willen waarom er ongelukken gebeuren met daar. Want de dik wordt nou helemaal vrijspelen, dus er is aan weer oorzicht. Dus dat gaat net op. Zou ik net weten wat die man of vrouw die de verkeersregelaars spelen wil doen. Want wij hebben toch in Dokkum of in Ternate of werk maar ook geen verkeersregelaars. Dan kan men toch gewoon, de dik is er nog vrij. En men krijgt een goede verwijzing waar men parkeren kan. Dus dat men net lezen kan, dan mag wel worden cursussen. Ja. De bebording houdt eigenlijk gewoon aan het begin van de straat dat je aan beide kanten net parkeren maaien. Maar daar gaat de gemeente nou op uw advies, gaan die daar wel op in. En komt er een gele streep, zodat dat in ieder geval helder en duidelijk is. En ze gaan nou ook onjoen dat wanneer het de parkeerplak vol is, je eventueel bij het Lauwers College parkeren kan. Echter, de mensen doen dat niet, want die wordt liefst zo dicht mogelijk bij parkeren. En zetten dan gewoon de auto in de eerstvolgende straatendeel. En wat gebeurt er dan? Ik krijg telefoon van de mensen die de eerstvolgende straat van wij hebben een probleem, we kunnen hier niet meer aankomen. VV Collum is er wel klaar mee. Het probleem speelt al jaren en het oerlis met de gemeente verrint maar dreig. Een inspraakjoen komt net van de groen, al had de club zelf wel een idee voor een oplossing. We hebben optie op groen. En die groen die leidt correct even verder als dit parkeerplak, naast de tennisbaan. En dan zullen we daar de groen keerpje kennen en dat de gemeente zorgt voor de onlees van de parkeergelegenheid. En dan hebben we er gewoon een 40, 50 parkeerplakken bij krijgen. Wij gewoon de centen momenteel net voor, dus dat kan net. En maar zodra er mogelijkheden zijn, wil ik dat heel graag beschermen, wat er wel mogelijk is. Wethouder Braaksma zal in kwatten op een nij in Collumdel komen om de situatie nog eens met eigen te beschermen.